Ah, dag Mark, wat is er? Waar rij je? We zijn bezig een draad ontzoeken onder mijn frigo. Allee? Wacht, ik zal zo een keer roepen. Wacht, Ja, hè. ja. Johan. Hallo? Is daar iemand? Raad? Zijt je thuis? Allee, godverdomme, hoe zit je nou? Wacht. Oeh, Ik kon ze proberen te zorgen, de rat. noemt hij zo? Nee. Enorm is de rat. Ah, Maar ik kon ze proberen op te zorgen. ja. Met de stofzuiger. Wacht, hè. Ja, dat is een goed idee, ja. Allee, Charlie, we zitten met de slang, mens. Wacht, laat mij eens passeren. Allee, ja. Allee, stil. Ja. Ai! Raad! Wacht, hè. Ze zal komen, hè. Ja, dat is het wel. Pak ze, Max! Pak ze! Pak de rat! Pak ze! Pak de rat! Pak de rat! Pak ze dat! Pak de rat! Pak de rat! Hoi! Kom ze! Wacht, Max! Wacht, Max! Het is de rat niet! Het is de borstel! Kom de rat! Kom! Ze kan er niet! Max! De rat! Pak de rat! Kom, de pakken ze! Kom, zij jongens! Waar is de rat dan? Waar is de staat de rat? Pak de rat, ze! Kom, we pakken de rat! Ze pakken ze! Hier zitten de genotjes, hier zijn ze! Azelmoe, ziet dat ze worden! Echt gewoon! Ziet, Johan ziet! Ja? Film het! Film het! Wacht, hè! Zie je ze zitten, de notjes liggen, Johan! Ja. Je ziet het? Ja. Allee, zie je ze filmen? Hallo! Is daar iemand? Wacht even! Samen naar het pakken! Hey! Ja, Kimmy! Johan! Ik ken me! Wat je maar aan! Nee! Max! Het is een stopsel, verdomme. Dat moet je niet veel hebben, hè? Als jij klein mogelijk hebben, hè? Een mooi. Een mooi dat wel rap, ja, kijk nog. Zie ik je, Johan, hoe voor? Toch een vriend waar dan. Wauw, ik kan er niet aan doen, hè, joh. Ik weet het toch niet aan doen. Max, voor de rat pakken. Dan kom! Waar is dat? Waar is dat?
Pak